hier ver vandaan, maar paddenstoelen huisjes staan. Daar woont een volkje vrij en blij. Soms dreigt er gevaar van die tovenaar, want Gargamel vangt Smurfen waar hij kan. Ik haat Smurfen! Maar wij zijn... Ik krijg jullie nog wel! Ik krijg jullie allemaal! Al is het het allerlaatste wat ik doe! Ik krijg jullie nog wel! Het was een koude winternacht. Terwijl de jonge Smurf door het bos liep, dacht hij dat iets of iemand hem volgde. Plotseling voelde hij een grote harige poot op zijn schouder. Achter je, kijk uit! Rasmel! Wat is er nou? Jullie zijn toch niet bang voor een klein schaduwtje? Ik wist het wel. Ik deed maar alsof ik bang was. Oh. Ah, wat was dat? Dat lijkt mijn vriend Uil wel. Dankjewel, Uil. Hé, hey, wat zou dit zijn? Het is een boodschap van Moeder Natuur. Ik moet direct naar haar toe. Ik ben zo snel mogelijk gekomen, Moeder Natuur. Oh, dank je, grote Smurf. Gezondheid, Moeder Natuur. Neem me niet kwalijk, grote Smurf. Zoals je ziet heb ik een beetje kou gevat. Dat hoor ik. En morgen moet ik de bomen knoppen geven. Maar met die verkoudheid kan ik niet naar buiten. Ja, dat snap ik. Als het morgen niet gebeurt, krijgen de bomen deze lente geen blaadjes. Vreselijk. En vader Tijd kan mij nou ook niet helpen, want die moet het lentefeest voorbereiden. Ik vraag het niet graag, grote Smurf. Wat kan ik voor u doen? In dit flesje zit betoverd stuifmeel. Klim morgen naar de hoogste takken van de grote eik en zeg, kale takken, laat het blad nu groeien en in het voorjaar weer de bloesem bloeien. Daarna strooi je het stuifmeel over de boom. Maar wees voorzichtig, de toverkracht is sterk. En denk eraan, het moet voor morgenavond gebeurd zijn. Ik doe het morgenochtend vroeg. Oh, wat fijn dat je het voor me doen wil, grote jeetje. Gezondheid. Goedemorgen, Knutsel. Ik moet iets voor Moeder Natuur doen en ik kan wel wat hulp gebruiken. Oh, grote Smurf, ik wil graag helpen. Mooi. We moeten naar de top van de grote eik, dus hebben we touw nodig. Dit wordt echt een knaller voor grote Smurf. Oeps, mijn lint is op. Wacht even, er staat een lint om die brief die Uil aan grote Smurf heeft gegeven. Oh, daar ligt die. Dit wordt echt geweldig. Oh-oh. Maakt u zich maar geen zorgen, grote Smurf. Ik zal persoonlijk zorgen dat alles goed gaat als u weg bent. Dat geloof ik graag, Brilsmurf. Grote Smurf kan op mij rekenen, hoor, in geval van nood. Kom, Knutsel, we gaan op weg. Grote Smurf, dit is voor u, dit is een verrassing. Oh, dank je, lol Smurf. Ik geef het zo lang aan Brilsmurf tot ik terug ben. Maar grote Smurf... Tot straks, mijn Smurfjes. Tot ziens, grote Smurf. Jongen, dit is een interessant pakje. Ik weet zeker dat grote Smurf het niet erg vindt als ik even kijk.
Ik moet toch eens met Lolsmurf praten over dat voortdurende kinderachtige gedoe van haar. Lolsmurf? Er is niets aan, Knuddel. Gewoon uit de losse pols. Jeetje. Zie je, het is makkelijk. Probeer het maar. Ga je gang, Klungel. Smurf alles wat je hebt. Oké, potige. Hier komt ie. Oh, jeetje. Ik ken mijn eigen kracht niet. Oh, jongens. Wat wil ik me graag op deze taart storten. Hoi, Smul, wat heb je daar? Een ondersteboven taart? Er is hier iets vreemds aan de hand. Ja, de boel staat echt op zijn kop. La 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 la. Joehoe, kleermaker. Hey, hallo, Smurfin. Heb jij soms tijd om het jurken van mij korter te maken? Natuurlijk, natuurlijk. Voor jou wel tijd, Smurfin. Breng ze maar, dan zal ik ze meteen ook even voor je strijken. Oh, dank je, kleermaker. Ik smurf ze meteen. Is dat weer een van je grappen, Lolsmurf? Nee, was dat maar zo. Je ziet er echt grappig uit. Nou, ik hoop dat ooit iemand een grap met jou zal uithalen. En dan weet je hoe dat voelt. Maar Smurfin, ik deed het niet. Oh jee, wat is dit? Vast van een bewonderaar. Hé, dat is mijn grap. Ik zou wel eens willen weten welke lolbroek mijn grappen pikt. Nog een stukje hoger, Knutsel. Oké, grote smerf. Goed zo. Nou, hoe ging die spreuk ook weer? Oh ja, kale takken laat het blad nu groeien en in het voorjaar weer de bloesem bloeien. Oh nee. Wat is er, grote smerf? Het flesje is leeg. Hoe kan dat nou? Misschien heeft iemand eraan gezeten. Oh, dat hoop ik niet. Laat me zakken, Knutsel. Als we het toverpoeder niet voor de avond vinden, wordt het een ramp. Nu jullie hier allemaal zijn, wil ik weten wie mijn grap gestolen heeft. Zijn grap gestolen? Hé, is er een weg? Doe maar niet zo onschuldig. Ik wil weten wie mijn grap gestolen heeft. Brilly, merk jij ook iets vreemds aan Lolsmurf? Ja. Eigenlijk vond ik zijn gevoel voor humor altijd al wat merkwaardig. Nee, dat bedoel ik niet. Zie je het dan niet? Hij heeft geen schaduw. Iedereen weet best wie er in dit dorp de grappen maakt. Kijk nou. Hé, hey, Lolsmurf, waar is je schaduw? Mijn schaduw? Oh nee! Eerst mijn grap en nu mijn schaduw! En een van mijn taarten is weg. Ik heb je taart al gevonden, Smully. Hey, dat is mijn schaduw. Sta daar niet te smurfen. Pak hem. Hey, je schaduw staat voor al de jongen tegen. Daar gaat ie. Ik begrijp niet wat er met dat stuifmeel gebeurd kan zijn. Wat is er aan de hand? Oh, grote Smurf. Lolsmurf, zijn schaduw leeft en brengt allerlei moeilijkheden. Zijn schaduw leeft? Oh, het betoverde stuifmeer natuurlijk. Kom, we moeten die schaduw vangen. Kleine smurfje, stop, stop! Oh nee, mijn schaduw gaat er vandoor. Dit is niet leuk, helemaal niet. Doorzoek het hele dorp. We moeten die schaduw voor de avond vinden. Zie jij hem, Brilly? Ja? Klungel, moet je me dat elke 5 minuten... Brilsmurf, kijk! Het is Lolsen schaduw. Grijp hem. Ah! En ja.
Wat is? Houd daarmee op! Oh, sorry, grote smurf. Hé, hey, mopper! Heb jij Lolse schaduw gezien? Ik haat Lolse schaduw! Misschien is die kant op! Ik haat die kant op! En waar dacht jij heen te smurfen? Hé! Hey! Kom terug! Deze kerel snap je me niet! Nu heb ik je! Dus je wilt vechten, hè? Oké, je vraagt erom! Dat is grappig! Helemaal niet grappig! Oh jee, hij is buiten vesten! Goed gedaan, Loodsmurf. Snel, we moeten deze schaduw voor zonsondergang naar de grote eik brengen. Anders is het bos verloren. Kale takken laat het blad nu groeien en het voorjaar de bloesem weer bloeien. Nu! Het is ons gelukt, Smurfjes. Maar waar is mijn schaduw? Hier is die, Loodsmurf. Oh nee, dat komt nooit meer goed. Maak je geen zorgen, we nemen hem mee terug naar het dorp. Ik strijk hem en ik verzeker je, hij wordt weer als nieuw. Ah, ik ruik de lente. Moeder Natuur, ik hoop dat u zich weer wat beter voelt. Oh, veel beter, dank je. En de lente is weer gewoon op tijd begonnen. Dankzij jou, grote smurf. Jout! Oh, wat was dat? Oh, dat kleermaker. Hij naait Lolsmurf schaduw vast. Zijn schaduw? Oh, het was niks. Gewoon een klein ongelukje. Kleermaker is klaar, grote smurf. Ah, ik ben blij dat alles weer gewoon is. En ik ook, grote smurf. Nou ja, bijna gewoon.